We hadden altijd een stal met levende beesten erin. Daar stond een ezel in, er stonden een paar schapen in. Daar is de regelgeving in Nederland zo aan het veranderen dat de gemeente zei, luister, ja, daar krijg je geen vergunning meer voor. Maar ter 11e uur, nadat we donderdag pas de vergunning hebben gekregen officieel, is het toch gelukt om het ding op de kerststal toch weer een venray voor het centrum, voor venray zelf neer te kunnen zetten. En ja, nou hebben we dus hemel en aarde bewogen, samen met de ondernemers van venray, met de horeca van venray, om toch te kijken van, lukt het nog? Want de gemeente zei, luister, de stal is 23 jaar oud. Het is een oude zeecontainer die omgebouwd is. Die wordt helemaal uitgeklapt. En toen kwam de gemeente dit jaar en ik daar moeten constructieberekeningen bij. Nou, we zijn allemaal maar vrijwilligers. En dan is het zoiets van, wat willen ze? Ja, nou, dat is allemaal gelukkig gelukt. Dat is wel een hoop werk geweest om dat toch voor elkaar te krijgen.